de hele voorstelling nogal stil. Henry, Belge en Victor hadden een klerenkast vlak voordat ze de bioscoop binnengingen. Bijna in de gaten gekregen. Dus dat zou hem wel dwars zitten, veronderstelde Richie. Ben was dat stel griezels echter al lang vergeten. Die zaten beneden, helemaal voorin herrie te maken. Met hun schoenen op de stoelen en elkaar doosjes popcorn toe te gooien. Nee, Beverly, die was er de oorzaak van dat hij zo stil was. Haar nabijheid was zo'n overweldigend gevoel dat hij er bijna ziek van werd. Hij had kippenvel. Maar zodra ze zich ook maar even bewoog, kreeg hij het zo warm dat het leek alsof hij koorts had. Als ze naar de popcorn reikte en met haar hand langs de zijne streek, begon hij helemaal te trillen. Na afloop had hij het gevoel dat die 3 uur in het donker naast Beverly de langste en tevens de kortste uren van zijn leven waren geweest. Richie voelde zich werkelijk buik en had totaal niet in de gaten dat Ben smoor verliefd was. Voor hem bestond er niets mooiers dan in een bioscoop vol met kinderen die bij de bloederige gedeelten als wilden tekeer gingen, naar een griezelfilm kijken. En wat er in een dergelijke low-budget film gebeurde, bracht hij op geen enkele manier in verband met de gebeurtenissen in en om Derry. Dat wil zeggen, toen nog niet. Toen hij in de nieuws het filmprogramma had gezien, was hij op slag vergeten hoe slecht hij de afgelopen nacht had geslapen. Zo slecht zelfs, dat hij tenslotte maar een lampje aan had gedaan. Kinderachtig natuurlijk, maar anders had hij werkelijk geen ogen dicht gedaan. De volgende morgen leek alles weer heel normaal. Nou ja, bijna normaal. Het leek hem niet onmogelijk dat Bill en hij allebei hadden gehallucineerd. Hoewel, die sneden in Bills vingers waren natuurlijk geen hallucinatie. Maar hij kon zich immers ook aan de bladen van George's fotoalbum hebben gesneden. Dat was aardig dik papier. Het kon. Misschien. En wie zei er trouwens dat hij daar nu de rest van het jaar over moest gaan lopen piekeren? Niemand toch? En zo stond Richie de morgen na een ervaring die voor een volwassene meer dan voldoende aanleiding zou geweest om met spoed naar de dichtstbijzijnde zielenknijper te rennen. Op verorberde een enorme stapel
Volgens mij ben ik maandag vergeten om je zakgeld te geven. Ik zou anders ook niet weten hoe het komt dat je op vrijdag alweer geld nodig hebt. Nou kijk, alles op. Ach, ja, het valt niet mee. Als je niet zo erg snugger bent, zei Wentworth doodzier, steunde zijn hoofd in zijn handen en keek zijn zoon met geveinsde belangstelling aan. Wat heb je ermee gedaan? Onmiddellijk viel Ritchie in zijn rol van Toedels, de Engelse butler. Nou ja, meneer, jongen, ja, wat zou ik zeggen? Uitgegeven uit de wet. We moeten allemaal ons steentje bijdragen voor de economie. Er is in de wereld een hoop bullshit, went hem voor, terwijl hij naar de aardbeienjam reikte. Zeg, dergelijke taal niet aan de ontbijttafel, alsjeblieft, wil je? Zei Maggie Dozier tegen haar man, terwijl ze Ritchie's eieren op zijn bord liet glijden. En tegen Ritchie: ik snap trouwens toch niet waarom je zo graag naar dergelijke rommel kijkt. Ach, mam, zei Ritchie. Hij zag er misschien verslagen uit, maar innerlijk was hij helemaal opgetogen. Zijn ouders waren voor hem een open boek. 2 veel gelezen mooie boeken. En hij was er vrijwel zeker van dat hij zou krijgen wat hij wenste. Een betaalde klus en toestemming om zaterdagmiddag naar de bioscoop te gaan. Went leunde over de tafel en keek Ritchie met een brede glimlach aan. Ik geloof dat ik je nu precies heb waar ik je hebben wil, zei hij. Hoe bedoelt u, pap? Vroeg Ritchie, ook met een glimlach, maar toch niet helemaal op zijn gemak. Ons gazon, Ritchie, dat bedoel ik, ons gazon. Ah, juist meneer, zei Ritchie onmiddellijk weer helemaal de Engelse butler, of wat daar dan voor door zou gaan. Enigszins slordig. Wat, beaamde Went. En daar ga jij iets aan doen, Ritchie. Ik? Ja, dat ga jij maaien. Oké, pap, dat is goed, zei Ritchie, maar tegelijkertijd kreeg hij het angstige vermoeden dat zijn vader niet alleen maar het gezond van de voortuin bedoelde. Wentworth Dozier's glimlach verbreedde zich tot de grijns van een haai die op zijn prooi afschiet. Helemaal, bedoel ik. Wentworth Dozier glimlachte. Achterlijk stukje nageslacht van me. De voorkant, de achterkant, de zijkanten. En als je klaar bent, krijg je van mij 2 stukjes papier met op de ene kant het portret van George Washington en op de andere kant een piramide met het alziend oog erbovenop. Dat begrijp ik niet, zei Ritchie, maar hij vreesde dat hij het maar al te goed begreep. $2. $2 voor het hele gazon, riep Ritchie oprecht geschrokken. Het is het grootste gazon van de hele buurt. Jezus, pap. Went zuchtte en nam de krant weer op. Opnieuw jongen vermist, las Ritchie op de voorpagina. Even moest hij weer aan het vreemde fotoalbum van George Denbrough denken. Maar dat moest een
hallucinatie zijn geweest. En zelfs al was het niet, dan nog was dat gisteren geweest en nu was het vandaag. Nou ja, dan wil je blijkbaar toch niet zo erg graag naar de bioscoop, zei Wendt van achter zijn krant. Heel even verschenen zijn ogen boven de rand van de krant en keek Richie aan. Hoewel, kijken, het was meer loeren. Ongeveer zoals iemand met een stel goede kaarten in zijn hand bij het pokeren naar zijn tegenstander kijkt. Als de Clark-tweeling het hele gezon maait, geeft u ze $2 de man. Inderdaad, zei Wendt, maar voor zover mij bekend willen zij morgen niet naar de bioscoop. En als ze dat toevallig wel willen,